Na de uitvinding van het haringkaken zijn er vele eeuwen voorbij gegaan waarin het Hollands zeebanket met de hand moest worden schoongemaakt. Het gemiddelde aantal haringen dat een geroutineerd man per uur kan bewerken is ongeveer 200 stuks. Niemand kan dit een hele dag volhouden, want de handen hebben veel te lijden van de scherpe graten. Haringen kunnen echter ook machinaal worden schoongemaakt. Daartoe worden ze eerst in een apparaat gestort waarin ze van de schubben ontdaan worden. Daarna gaan ze in de fileermachine. Eén voor één vallen hun koppen onder de guillotine. De onthoofde vis passeert vervolgens een cirkelmes. De ingewanden worden verwijderd en enkele seconden later heeft de vis ook geen geraamte meer. Deze schoonmaakautomaat betekent een geweldige vooruitgang. In één uur tijd levert hij 2500 haringen af. Pan klaar. Ze kunnen direct gebakken worden. Ten slotte worden ze gebakken en wel aan de lopende band ingeblikt. Gebakken bokking die naar de tropen gaat. De militairen over zee houden ook van een hartige hap. Vandaar dat onze regering een bestelling opgaf van 2,5 miljoen blikjes.